Hey bro, nou my bro, wat er met jou aan? Hey bro, ik moest nou op pad om een beentje te gaan kopen. Ik zie die andere 4 jongens. Die achtervolgen me. Maar die eerste 2 komen voor mij mee. En ik zie swing aan de eerste 10. En is BAM! Hey bro, en die 2 die komt nog als van mij. En die maakt van mij zo. En is ping! En ik blok hem. Hoe blokt je man, wat? Met mijn oor. En die moest met mijn oor niet. Maar niet man, ze vonden als ik van die deur deed. Zie iemand die Robit zijn, die blik ijs Robit zijn. En nog als hij een vat. Zij kan niet dit zijn vat, dit is dan een blik Robit zijn. Zo ik wijs om. My bro, wat wijs je hem toe? Die raakt nog als interessant nou. Die swing. En ik blok. En wat blokt je hem toe? Het is zeker, ik ben in het hospitaal te vatten. En ik blok toch helemaal mijn knie. Het is zeker dat ik in het hospitaal te gaan nu bro. Lijkt het ik wil hospitaal te gaan. Dat is nog echt vergaan. Toen. Zei dat hij om uitkomen achter jou. Ah, wat zei ze? Hij zei, ze ook maar wat ik zo zei, zei Frans. Hallo, zei, kom uit achter man, het zei dit dan niet, man niet. Oh, hoi. Hoi, zei. Hoor, zei dan niet, ik zei, hij moet ook maar achter jou uitkomen of ik moet zeggen moe hoor. Hij zei, de laatste keer zei, het is goed, zei ze, want andere wachten man, hij wegkruipt, zei. En zei, zei me van wat of wat die. Ah, hoi, wil ze maar naar het hospitaal te gaan nu? Ja, mijn bro. Moest gaan.